All right, welcome. This is the lezing voor Leo en boodschatten mensen. Het is een week, het is een druk week. Leo's en de vrouwen in deze week, vrouwen 50 jaar en ouder. Mensen komen achter iets in deze week. Oké. Dus voor de Romley of boodschatten, man of vrouw, mensen recognize that there was a diefstal. Mensen don't recognize that a scorpion created some sort of a diefstal, a scorpion. Samen met Evateman person had wel documentatie en informatie gekopieerd en genomen from out iemand huis. Dat ten eerste deze mensen was niet uitgenodigd bij deze person. Het is geen vrienden of kennis. Deze person hebben gewoon document en details out of a person house. Dus de rechter nou zit om te bekijken. De rechter is nou van op de hoogte. Ik zie dat de waterman person zit de waarheid te vertellen aan authority. Dat zij was degene dat access de documentatie en gaf de letter aan een waterman person. De waterman person heeft haar betaald om de informatie te access. Okay? Mensen don't recognize that a scorpion creates some sort of a diefstal in an on the lawn. A scorpion that is connected to a Leo vrouw. Mensen don't recognize that a scorpion en een Leo vrouw sprak de waarheid niet, oké? Dus there is a scorpion that jullie Leo vrouw had gecollaboreerd with om iets te doen dat was niet waar. Jullie Leo samen met de scorpion heeft gelicht en bedriegen aan een Stenbock-vrouw. En de Stenbock-vrouw is zoiets als, oké, mevrouw, als jij bent de eigenaar en de original person, dan hoe kom je, hoe moet dat iemand in iemand anders huis informatie op te geven? Oké, als je hebt de original documentatie, dan laat ons even zien, oké? Emotie. Er is some relatie dat komt tot een einde. Er is heel veel emotie. Mensen moeten best wel geld even gaan terugbetalen. Dus ik zie sommige van jullie vuurmensen ramelen op boodschappen samen met een waterman. Omdat jullie en een waterman had gecollaboreerd en nemen heel veel geld. Nou, een waterman wil zichzelf beschermd. En een waterman wil niks mee te maken met jullie Leo's niet meer. Vanwege doordat deze waterman heeft gelegen en bedriegen over een relatie. Mensen recognize dat een scorpion en een waterman heeft gelegen en bedriegen vanwege doordat mensen heeft informatie dat de scorpion en de waterman is bekend met jullie Leo's. A huge success over a crave of a scorpion man 50 jaar en ouder. Mensen nou recognize corruptie en heel veel leugens over heel veel geld. Geld dat was niet voor een crave en een scorpion man. Mensen is nou van op de hoogte. A scorpion man and a crave man have now a huge rechtszaak. En een scorpion man wil dat een waterman de geld even teruggeven. Maar de waterman heeft het geld verbruikt. Oké, dus deze waterman is nou in heel veel problemen. En somehow jullie vuurmensen zijn connected met deze waterman. Omdat jullie vuurmensen zijn niet de juiste, de geheim over corporation institution. Is zoiets als mensen hebben uitgevonden wat een waterman in zijn corporation heeft gedaan. Oké, er is iets met jullie vuurmensen dat collaboreert met de waterman om iets te doen dat was niet gebaseerd. Deze waterman was niet goed bezig. Oké, there is some sort of a onderzoek dat is nou aan de waterman. En de waterman moet some sort of geld even gaan terugbetalen. Mensen nou recognize wat de waterman heeft gedaan. Een waterman en a fistgrave of scorpion did it, and there is no conflicts tussen een waterman, dat is een ondernemer, en een fistgrave of scorpion, omdat mensen recognize dat deze twee mensen hebben creëerd some sort of a illusion, okay? Dus problematic situatie, okay? En heel veel van jullie vuurmensen now recognize that deze person is gewoon karma.
Oké, deze person is Karmito of Karmisha. Oké. Dus ik zie, ja, diefstal, omdat mensen nou recognize dat it is a diefstal, omdat mensen het even recognize dat a scorpion en a waterman meisje eigenlijk mag niet in a resident, niet in a house, oké? Dus onder volste benoordeheid is a scorpion en a waterman meisje eind op in iemands huis en hebben informatie en documentatie genomen en gestolen en gaf het aan jullie leeuws. En nou deze waterman is nou van achter de hoogte dat jullie leeuws hebben gewoon ook geslapen met een onderwaterman. En deze waterman meisje is zo, het zegt nee, jullie zijn niet eerlijk. Wat jullie hebben gedaan is niet kosher. Jullie zijn echt oneerlijk. Dus weet je, deze stiermaker of stempelperson is zo, het zegt laten even zien. Laten even zien de original document. Laten even zien dat je bent op deze adres geleefd. Want alle de informatie wat je hebt gekregen is via. Iemand heeft het aan jou gegeven. Dus ja, een waterman meisje is zoiets als nee, ik word hier niet in betrokken. Ik wil hier niet meer in betrokken. Want jullie zitten te liggen aan bedrukken. Omdat als jij, Leo of jij, Ramley of Boodschap person was the original eigenaar, dan waarom heb je niet je original informatie en data? Dus het klopt niet wat jullie hebben gezegd. En jullie hebben mij laten even gevallen in een fraudulent situatie om in de vrouwhuis terecht te komen, waar ik was niet uitgenodigd daar. Jullie hebben mij daar gebracht en laat mijn dingen doen, wat was niet kosher. Als een waterman person is zo, het zegt nee. Ik hoef niks te horen van jou. Ik ga niet gaan liggen voor jou, omdat je weet dat jij bent niet wie je zegt dat je bent. Wat jullie hebben gecollaboreerd om te doen is niet goed. Dus ik zie emotie. En especially voor Ramley of Boodschap, de vrouw. Een waterman jonge dame is zo, het zegt nee. Ik ga merken met de authority van Wekenstoor dat ja, wat jullie hebben mij ingebracht, het is niet kosher. Dus deze waterman person, samen met deze scorpion, hebben diefstal gecreëerd. En mensen gaan nou achterkomen dat er is meerdere dingen, want er is heel veel geld in de spelen. En dat heel veel dingen was best wel, meerdere dingen is best wel gebeurd. En dit is de opdelikterij van een Steenbok vrouw. Want hier, je ziet de geld daar was voor een Steenbok vrouw. En deze Steenbok vrouw is zeggen, oké, laten even zien je original documents. Oké. And now, authority hebben aan de LEEUW gezegd, laten zien je original documents. Ja, als je u bent de original, moet je echt wel je original document hebben. En de LEEUW gaat naar de waterman en zegt, ja, kan je even zo bla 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 even uitnemen. En de twee zijn gelasht naar. Oké. En mensen nou recognize, want daar komt een blokkade. Want de authority moet some soort of beslissing nou gaan even maken over een waterman jonge dame. Dus mensen nou beginnen om te zien de waarheid van de situatie. Namaste.